Ja, we gaan ervoor. Ik ga er echt heel veel zin in. Henk Land en zijn zoon uit Drooghaam stappen dit jaar voor het eerst in de vuurwerkverkoop. Een sector die de laatste jaren een soort in de politiek bepraat wordt. Hoewel er al wel wat voorzieningswien liep als een bunker, moesten ze dars nog zo'n aantal zaken regelen als het gaat om wetjouwing. Nou ja, kleersjes, voor de brandmeldinstallatie komen ze te keuren. De sprinklers komen ze te keuren. In dit geval moest ik een compleet naar UPD-screw letten, want dat is wel verplicht omdat de wetregelgeving wel voor is. Maar als we naar UPD-screw letten van 4 uur, ja, dat zijn al die wat dingetjes die mag je zelf even regelen. En daar gaat best wel heel veel werk in zetten achter de schermen om dat al een beetje klaar te krijgen. Ik ga wel zetten van verrek, waar mag ik nog wijzen? Als het op internet is nooit, maar dan krijg je het net vinden, zulke dingetjes. Maar je begint voor het eerst en je wilt gewoon graag goed regelen. En alles picobello, topje in water. En ja, er dan ergens ding binnen wij het zien oorstompen omdat je naar verder komen. Ja, dat is dan wel eens irritant. Uiteindelijk is alles goed gegaan. Vuurwerk is nog heel populair in deze regio, dus Henk verwacht het wel wat drukte. De verkoopdagen zelf hoop ik sowieso op heel volle drukte. Dat sowieso. En de bestelling verwacht ik nog wel aardig drukte. Ja, we hadden de eerste bestelling, dus daar hebben we binnenkort mee in te pakken. Zodat dat al je klaar zit, zodat de mensen komen, dat ze het voort ophalen kunnen. Bestelling ben al je betalen, dus dat is gewoon makkelijk ophalen en we wegweten. Het wordt even om een poortje, maar Henk had er nog. We gaan 3 dagen vlam, zeg maar.